We zijn toegekomen aan de laatste act van vanavond. En daarmee... ja, het is, moet ik erbij vertellen, al een beroemdheid in Limburg. En vandaar dat de halve zaal volgens mij ook uit Limburg bestaat vanavond. Vandaar het rumoer. Daarmee is deze laatste act de allerlaatste halve finalist van dit seizoen. Hij is zijn hele leven bakker geweest, maar hij wil zijn brood nu toch liever verdienen met zingen. Ik ben door mijn dochter opgegeven voor dit programma. En in eerste instantie had ik ook zoiets van, wat gebeurt er nu? Ik ben 32 jaar bakker geweest en sinds 2 jaar werkeloos. Oh. Eigenlijk in de bakkerij is het begonnen, zingen onder het bakken. Het is bijna niet te beschrijven eigenlijk, hè, wat er gebeurde. Het is ja, ongelooflijk eigenlijk. Ja, en toen de reactie van het publiek en de gezichten van de jury, dan gaat vanzelf, hè. Onwerkelijk, gewoon onwerkelijk. Ik sta erover te kijken dat een 10-jarig jongetje tegen mij zegt: meneer, ik heb u gezien en ik had kippenvel. Een jongen van 10 jaar, dat vind ik geweldig. Dat vind ik echt geweldig. Nu ben ik wel blij dat mijn dochter moet opgedoen. Het was anders. Je wil je brood verdienen, wat ik ook heel lang heb gedaan voor mijn gezin. En dat wil je eigenlijk ook blijven doen. En als dat zou kunnen met zingen, ja, dan komt een droom gewoon uit. That is how you take your moment and make the most out of it. Right there. Iedereen leeft zo ongelooflijk met je mee dat ik niet meer door het dorp kan lopen. Je komt er gewoon niet meer doorheen. Ongelooflijk. Echt goed. Dankjewel. Dit was zo verpletterend goed. Zo leuk. Het nummer wat ik vanavond ga zingen, ook weer een Italiaans nummer. Ik word er zelf emotioneel van dit nummer als ik het moet zingen. En iedereen om me heen heeft hetzelfde. Ja, en dan staan we hier, Martin, met Marjan en Nadine. En jij bent echt op van de zenuwen, hè? Nou, het gaat. Het gaat, ja. En ik zeg net al, half studio bestaat uit Limburgers. Maar je hebt een enorme fanclub, zeg. Ongelooflijk, hè? Ja. Ja. En nu toch ook even? Ja, je bent trots, hè? Ja, zeer trots. Ja. En er wordt breed uit gelachen en dat kan ook. Kijk, daar komen de bussen trouwens aan. Kijk eens even. Er komen bussen vol ladingen uit Limburg om jou te steunen. Allemaal echte fans. Dus dan denk je, nou, dat kan niet meer stuk. Aan de andere kant kun je ook zeggen van ja, het moet nog wel even gebeuren natuurlijk. Laten we wel wezen. Ja, daar komen ze allemaal naar buiten. Ik wilde net zeggen, er wordt hier breed uit gelachen. En ik denk dat heel veel mensen thuis toch iets hebben van... Hij is naar de tandarts geweest. Ja, dat klopt. Ja. Dat klopt, ja. We zagen net nog even de laatste noot. Echt van, ah. En toen ineens dacht je, nu is het mooi geweest? Ja, ik was ermee bezig toen ook al. Alleen, ik kon het op dat moment niet meer zingen. Nee, er is wel wat gebeurd, geloof ik. Of niet? Absoluut, ja, absoluut. Ja. Deed het pijn? Nee, dat ging. Helemaal niet, hè? Ja, okay. Nooit hebben we de tandarts. Oké. Martin, luister, ga je klaarmaken? De microfoon, ga er maar een eentje van afstaan. Want anders dan staan de stoppen door. Heel veel succes natuurlijk. Nog een zoen? Ja, natuurlijk. Oké. Dan gaan we Martin aankondigen terwijl hij naar het podium loopt. Ja. Zit hij goed in zijn vel? Ja, zeker weten. Komt het helemaal goed? Komt helemaal goed. Oké. Hij gaat een prachtig lied zingen wat we allemaal kennen van Andrea Bocelli. Het heet Con te partirò. Met jou wil ik vertrekken. Hier is hij, Martin.
Quando sei lontana sogna l'orizzonte e mancan le parole. Tiro su pesi con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Mio solo, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Wat zeg je, Martin? Nog niet te geloven, doe het. Onvoorstelbaar. Ja. Ja. Ja, de zaal staat op zijn kop. De bloemen die komen hier het podium op. Is er nog iemand in het Schinveld? Nee. Is er nou nog iemand in het Schinveld? Ja, ik zie Gordon bedenkelijk kijken, maar in Schinveld is nu leeg. Dus je kan daar gewoon, we kunnen naar de gang gaan. Ja, maar gelukkig wordt het ondertiteld. Of alleen Dan. Luister Martin, het is zover. We gaan naar het